echte maaltijd zit er nog heel tijd net aan te komen. Ik deze week weer een koude week. Ja, en het begon van de morgen en de aanroende nacht ik koud. Want er lijkt bij mij van de morgen hier in Haas over het veld gewoon zo'n 2-3 centimeter sneeuw. Het wie één grote witte braad. En dan denk je, het is volop winter en het wie glad. Maar sta er gewoon zo de temperatuur oprennen, kwam er eens even rein en verdween de sneeuw vlug. Wel, de komende dagen blijft de kans op sneeuw en gladens, want die komt er ik weer aan. Joen en vannacht. Ja, we hebben bewolking, we hebben misschien een paar opklarings. We hebben in het kustwaardgebied misschien wel een wat lichte deltslag in de vorm van wat lichte reën. Of misschien letterlijk wel wat sneeuw ertussen trog. En het wordt kouder, want de temperatuur gaat terug in de 0 en -2. En dan hebben we lichte frost en dan hebben we kans op gladens. Dus een waarschuwing. De wind uit het eerste en het zuidoosten waait zwak of matig. Morgen hoe dag. Een dag met bewolking en dan met denk ik nog wel zinnen op het verste loon. Het meest droege waar in het watergebied, misschien wel wat lichte sneeuw. En de temperatuur 2 of 3 graden. En dan is het een koude dag. Ja, de wind uit het noordoosten waait, die zal matig of vrij krachtig worden. Die helpt dus wat aan, viel ik koud aan. In de nacht lichte frost, -3, -4 graden. En misschien hier en daar wat sneeuw. Als je zoekt naar de oordedagen van deze week, het fruitjog, woensdag, donderdag en vrijdag, dan hebben we op woensdag en donderdag nog flink koude dagen. Maar op woensdag 2 graden in de plus, in de nacht -4 of misschien wel -5. Uit en terug eens even sneeuw, uit en terug eens even zinnen, die had ik voor donderdag. En donderdag is zo'n 3 graden, hoe daar maar in de nacht nog altijd -4. En dan terug naar de vrijdag, dan komt die temperatuur hoe daar om bij de 4 graden uit. Een droeg waartype, de zinnen erbij, maar in de nacht nog altijd lichte frost. We maken morgen, maar weer even in het waarschuwen.